Ik ben Frans Pollux, kom uit Venlo en ik werk bij L1 Radio, althans tot voor kort. Bij de radiotak van L1, al 14 jaar. Ja, nu ga ik tv doen. Ja, elke dag nog wel. Althans, de ene week wel, de andere week niet. Nou, het is eigenlijk radio, maar dan met beeld, heb ik ontdekt. Na 14 jaar dacht ik, laat ik dat eens gaan proberen. En het is in ieder geval een programma waar de ruimte is voor een wat langer gesprek. Dat vond ik wel. Ik denk dat ik niet zo ben van het snelle en kortere werk, dat ik daar niet zo goed in ben. Dus als mensen de kans krijgen om hun gedachten af te maken, dan trekt me dat wel. En dat kan in het programma. Als Frans niet bij L1 is, wat doet hij dan? Dan is hij thuis bij zijn kinderen. Dan leest hij heel veel. Ik fiets graag met de kinderen of op de wielrenfiets. En ik loop wat hard. En ik bezoek voorstellingen die ik graag wil zien. Ik amuseer me kostelijk eigenlijk. Oh ja, ik maak ook muziek. Ja, Springsteen vertaald in het Venlo's. Vastelovensliedjes. En ik schrijf ook boeken tegenwoordig. Ja, ik heb ook een boek geschreven. Wat heb je voor boek geschreven? Een roman. Tegelijk van, het is al lang geleden en zo. Maar ik ben nu bezig met een tweede. Maar 2 kinderen en de radio. Veel tijd in beslag. Nu kan ik elke week dat ik niet werk, kan ik aan het boek werken. Dus misschien komt er ooit nog een tweede boek. Wilde je altijd dit vak al in? Ik denk wel van kleins af aan wel iets met op een bühne staan of op tv komen. Of Willem Ruijs, dat soort mensen. Ron Brandsteder erg genoeg destijds. Ik dacht van ik wil zo'n quiz presenteren. Maar ik had ook al snel door dat ik de radio wel interessant zou vinden. Alleen vond ik schrijven ook altijd heel interessant. Dus ik zag me eigenlijk eerder bij een krant terechtkomen dan bij een omroep. Maar toen kreeg ik de kans om bij L1, toen nog net Omroep Limburg, wat te gaan doen. En dat vond ik zo leuk, radio, dat ik daar 14 jaar al ben blijven hangen. Nu ga je avondgasten doen. Hoe kunnen we zien dat Frans het aan het presenteren is? Ik hoop dat ik wat met kunst en cultuur kan doen, dat dat een plaats krijgt in het programma. Is altijd volgens mij overal altijd een gevecht of dat er net zoveel aandacht moet krijgen dan als andere dingen in de maatschappij. Ik vind het interessant, dus ik hoop dat ik dat kan overbrengen op de redactie en dat we daar af en toe wat tijd en ruimte voor krijgen. En wat is jouw stijl van presenteren of interviewen? Dat weet ik niet. Nee. We hebben 14 jaar archiefmateriaal, ga ik terugluisteren en dan kom ik volgende week met een antwoord. Ik heb geen idee. Avondgasten. Maandag tot en met vrijdag om 6 uur live bij L1.